een natuurmens, maar op een andere manier. Ja, bang maar strijden Noord, Tiegetank, wij in terug naar Utrecht. Ik zal even zien naar Utrecht. Kleerstje, Johan is er betrokken wordt. Mensen een applaus voor Johan of we dan met die zo net in. Ja. Het ruimt als een trein. Utrecht, even zien. Utrecht is nog jouw vilo. Ja, kom maar jongens, kom maar. Maar wel op Utrecht, dat is onder de coach van Utrecht in Zuid is Karin Bakker. Dat weet alle jaar, nou daar komt het spul al. Kom maar op mensen, kom maar op, alle jaar. Ja, dames en heren, tempo, tempo. Je mooie weer. Wij hebben hier van alles instrumenten en... Wie is Karin? Waar is Karin? Karin is in de cel. Ik hoop Karin dat er wat vertrouwen in heeft. Ik weet net wat Utrecht dwangeert. Dat weet je natuurlijk. Ik net, dat maakt niks uit. Ben je er klaar voor, Jaapie? Ja, helemaal. Helemaal. Meestal, dan praat ik net, ik zou zeggen, de aandacht van Zuid bij de provincie Utrecht. Vliegen, duiken, vallen, opstaan en
wat bij Utrecht. Zit op, zit op, zit op. De matten ook als verder. Dat wordt je toch al je vis te lang.